Wat is precies een natuurhoorn? Een natuurhoorn is een typisch 18e eeuws instrument. Heel eenvoudig eigenlijk. In principe is het een lange buis, een koperen buis, die hier bij het mondstuk heel smal begint, steeds breder wordt onderweg en uitmondt in een beker, deze trechter hier. Op zo'n koperen instrument kun je een aantal tonen produceren door de lipspanning te variëren. Die reeks tonen die je kunt spelen op het instrument heet de natuurtonenreeks, want het is een natuurgegeven. Ik kan misschien best een stukje daarvan spelen van die reeks, dat verduidelijkt veel. Dat is dus een natuurtonenreeks. En dan hoor je als oplettende luisteraar dat tussen die tonen zit nog ruimte. Het is alsof je op de piano telkens een paar toetsen overslaat. En om die ruimte op te vullen heeft men in de 18e eeuw ontdekt dat door de hand min of meer in en uit de beker te bewegen, kunnen we andere tonen produceren. En dat werkt ook zo, even goed voor gaan zitten. Kijk, normaal heb je... drie natuurtonen en daartussen kan ik door de hand te bewegen andere tonen produceren. En dan hoor je dat eigenlijk elke toon net iets andere kleur heeft. En voor onze 21ste eeuwse oren klinkt dat op het eerste gehoor misschien als een nadeel. Maar we weten uit bronnen uit de 18e eeuw dat men dat nou juist een van de mooiste aspecten van het instrument vond. Die klankkleurenrijkdom. En wat is nou het moeilijkste aan jouw instrument? Het moeilijkste is, ja, het is een beetje fietsen met losse handen. Omdat je die natuurtonenreeks, die zit met name in het hoogste register heel dicht bij elkaar. De tonen zitten daar heel dicht bij elkaar. Je kunt... zonder iets met die hand te doen, kun je die tonen spelen die heel dicht bij elkaar zitten. Als je iets te veel of iets te weinig lipspanning gebruikt, dan schiet je ernaast. Dan krijg je dit soort kleuren. Zoiets. Dat is niet mooi, dat is niet wat we willen. Je kunt het vergelijken met zingen, want een goede zanger weet de tonen te treffen door altijd de juiste spanning van de stembanden te hebben. Maar als die zanger net iets te laag of net iets te hoog zingt, kan hij dat snel corrigeren. Als wij net iets te weinig of net iets te veel spanning hebben, heb je een andere noot. En jouw consort, kun je daar iets over vertellen? Het consort zijn mensen, bestaat uit mensen, leden van het orkest van de 18e eeuw. Aantal anderen, maar over het algemeen leden van het orkest van de 18e eeuw. En dat zijn dan ja, mensen die eigenlijk hun leven in dienst stellen van het uitvoeren van oude muziek op oude instrumenten. Dat is iets heerlijks om te doen. Dat is een bron van zeer veel vreugde, waar we allemaal erg van genieten. En het is dus een groot orkest van de 18e eeuw. En uit dat grote orkest heb ik mogen putten voor mijn kleine consort. En dat zijn een aantal ja, fijnproevers, mensen met wie ik heel graag samenspeel. Omdat ze extra veel liefde hebben voor de muziek. En natuurlijk ook op een hoog niveau muziceren, dat staat voorop. Welke werken staan er op het programma? Het programma opent met een divertimento in D voor twee hoorns en strijkkwartet. Geen ongebruikelijke combinatie in die tijd. Het strijkkwartet, eigenlijk een uitvinding van Joseph Haydn zelf, wordt met behulp van twee hoorns meteen een orkest. De hoorns voegen kleur en harmonie toe aan het strijkkwartet. Dan gaan we verder met een divertimento voor drie instrumenten, heel bijzonder, wordt zelden uitgevoerd. Dat is een divertimento voor hoorn, viool en cello. Twee delen slechts, zeer virtuoos, zeer hoog voor de hoorn. En ja, zeer de moeite waard, prachtige muziek, een juweeltje. Dan gaan we verder met het baritonoctet. Er zijn zes baritonoctetten geschreven door Haydn. We spelen daarvan één, het vierde. En dat is een werk dat waarschijnlijk nog nooit eerder in Nederland is uitgevoerd. Dus heel bijzonder om dat mee te maken. Dan na de pauze gaan we verder met het hoornconcert. Het hoornconcert in D.
Het laatste stuk van het programma is dan de Cassatio in D voor 4 horns en 4 strijkers. En dat is heel bijzonder, ook een stuk wat zelden uitgevoerd wordt door de bijzondere bezetting. En ook een stuk dat we te danken hebben aan het feit dat Haydn de beschikking had over zulke goede hornisten in Esterhazy. Kaarten kopen of bestellen, en dat kan op 2 manieren, namelijk in voorverkoop. Die is bij Boeddhisk, Drieharingstraat 27-29 in Utrecht. Het telefoonnummer van Boeddhisk is 030-232-1488. En als dat allemaal niet gelukt is, kan men ook aan de zaal kaarten krijgen, als het tenminste niet uitverkocht is. En dat is dan vanaf 19:30 op 5 november. Inlichting over het concert, die kan men krijgen via telefoon 030-2311-505. Dat is het telefoonnummer van de stichting. Men kan ook terecht op de website van de stichting. Dat is heidenstichting.nl. Men kan ook e-mail sturen naar info@heidenstichting.nl. En de prijs van de kaarten bedraagt 18 euro. Dat is absoluut niet veel voor een concert als dit. Thank you.